We hebben bijvoorbeeld in Goediek wat hoorn, we hebben in Jereveen wat hoorn, we hebben in Driels wat hoorn. Nou, neem maar op. Het gaat eigenlijk overal door de hele provincie wel wat heen. Het binnen benamen onbemande tankstations die populair binnen bij de skimmers. Het fenomeen is net nij, maar neemt de laatste tijd weer bot aan. De politie denkt dat het te krijgen had met de inviering van nieuwe bankpassen, takomier. Die hoeven je net meer in de automaten steken en binnen zo minder fraudegevoelig. Het lijkt er dus op dat de skimmers nog haar een slag even slaan willen. Het is wel zo van, dat deze mensen elke keer weer nieuwe methoden verzinnen om een geld onhandig te maken via het overlijsten van de bankpas. Nou, men had dus nou weer een nieuw systeem ontdacht dat men via de betaalgleuf, de geldgleuf om zo maar te zeggen, daar een opstikje op zet van ongeveer een centimeter dik. En daar zit een cameraatje in en die registreert de handeling op het toetsenbord. Hoeveel mensen dat nou krijgt de dupe worden binnen, kan de politie net echt zeggen. Wel is bekend dat criminelen in ons land staat tiental miljoen euro's in het ier stellen. In verhouding worden er net volle dierders oppakt. En daarom beziekt de politie vooral om preventie te doen en mensen te waarschuwen. En dit is wel een manier om dat veilig te doen. Dat had puur met het feit dat je wanneer je de pincode intoetsen, op dat moment met de oorhoorn dit afdekken. Bloot de pinpas verzitten, blokkeer de pinpas, maar zorg wel even om je heen als er verdachte figuren in buitenlandse auto's zitten, met buitenlandse kentekens. Daar waarschuwen we wel voor en daar alert op te wijzen.